is 4 woorden, er is het Frieske Nijs. Goeiemiddag. Saai Cel, die straf is het eerst keer een man die het vliegen dier maart, de louter Elke Reitsma deerrieden het. Reitsma zijn dochter die het naast hem fietste, hoe liep het ongeluk. De 40-jarige vertochter zou 80 kilometer in de uur rijden hebben, dat maar 30 tastien is. Ik hield het te volle alcohol dronken. Uit zijn de celstraf eerst justitie dat de vertochter 4 jaar lang net meer auto rijden maar op het wat rekt de man zijn auto kwijt. Friesland werd ook speeld met eerste leerpaaien. Zo'n de vindst van het allereerste aai, Sneun, gaat het rap. Op dit tijd ben er 24 aaien voen. Er werd roenom in de provincie zocht. In 13 gemeenten in Friesland ben nou de eerste leerpaaien voen. Nevens het boom van Frieske vogelwachten is het bijzonder dat safvleug na het vinden van het eerste aai er zoveel meer aaien voen worden. Het gaat al wat sneller als de vakken jaren. En met name de eilanden, op Amelon en op Skilre, dat vind ik wel heel opvallend, want meestal wacht je op eilanden. Ik denk dat dat tot de krijgen het mooie omstandigheden. Het is hartstikke zacht en het wier daarvoor hartstikke wierd. In het land is het nog heel wierd, dus er is genoeg fretten voor de liepen. Frieske touringcarbedrijven maakt zich zwargen vanwege de hege brandstofprijzen. De verwachting is dat er dit jaar weer een tal bedrijven failliet gaan zullen. Dalstreenscher Huisterveen verheegt de tarieven met €1 de man per dag. Oren, liekers Paulusma in Drachten en Its in Balzert, willen de prijzen net verhegen. Om de concurrentie groot is, ben ze benauwd dat klanten voortblijven. Ik ga er maar vanuit dat er op dit moment bussen bijrijden die de kostprijs net hellen. We zullen eind van die jaar wie deze strijd weer overleeft. Maar dat de klappen vallen, dat moet duidelijk wezen. De touringcarbedrijven nemen wel orenmaatregels. Ze krijgen chauffeurs training om zuiniger te rijden. Ik wordt er alleen nog maar tankt bij de stations dat ze kwatting krijgen. Basisskwallen het Sluiske in Guaingeriep, maar onder eind van dit skwal hier, zo goed als wist, definitief de dwarren sluiten. BMW van Scastellon zei ze geen argumenten te hebben om de skwallen nog langer riepen te houden. Door koepelende onderwijsorganisatie Primus zie je er al besletten het Sluiske te sluiten. De skwallen heeft nog maar 21 leerlingen om riepen te blijven, maar dat er 23 wijzen. Ouders van bijna op het Sluiske en dwarsbelang Guaingeriep lezen haar net del bij de sluiting. Waterrinners kunnen het er nou net meer naar de zandplaats Siemensand tussen Schiermonnikoog en Rottum herinneren. De zee heeft het Lietse eiland van het weekend in tweeën brutsen. De zandplaten stiegen populair onder waterrinners, onder andere omdat er een protte zeehoen te houden. De kans bestaat dat het eiland in de toekomst volslijn onder de zeespiegel verdwijnen zal. De goedkoopste graven van Nederland lezen in de gemeente Littensradiel. Een graaf van 20 jaar kost het hem maar €456. Een groot verschil met het duurste begraafplak. Dat lijkt in de stad Grains en is maar liefst €6.000 duurder. Uit veertverzwaardige Dela had de prijzen van 580 begraafplakken verspreid door heel Nederland in kaart gebracht. En de verschillen binnen grut. In Friesland is het duurste plakje te vinden in de gemeente Kolmelaan. Daar kost het een graaf goed €2.000. Maar het goedkoopste plakje is dus hier in Littensradiel. Nou, de allergoedkoopste, dat wist ik niet, maar wel dat we heel goedkoop zijn in Littensradiel. Dat is wel bekend. Maar we gooien net een berg om te verdienen en daarom letten we het gewoon aan. Het is net kostendekkend, dat lukt net, maar het is ook net zo dat op dit site wij er een soort geld aan verliezen. Het fietser Leeuwen Westra kreeg net in slagen om Parijs-Nice te winnen. In de beslissende tijdrit moest er 6 tellen goed maken, maar uiteindelijk wie Bradley Wiggins kreeg de sterk. Bij de beslissende tijdrit liep het er nog op dat Leeuwen Westra een gooi docht naar de eindwinning. Hij is 2 seconden vlugger als zijn concurrent Wiggins, maar die is zo'n eind dan toch krijgt weer sterker en wint Parijs-Nice. Maar Westra heeft zijn naam in de hutfietsverhaal definitief vestigen en benam zijn overwinning met finish bergop in de 5e etappe Sprus on. Westra is zich daarom tevreden waarom op zijn optreden. Ja, gewoon heel blij en opgelucht en ja, het is er gewoon al hier uitkwam steeds maar wakker verdienen na deze winter en ja, gewoon op podium staan in Parijs-Nice, daar hier gelijk van tekenen en natuurlijk verder hier en ja, hier ben ik heel blij mee. Het waren er nog. Joen en vannacht, de kans op mist en het kwaliteit naar een gratis 2 treien. Dus die het net volle wien. Morgen eerst mist, dan komt de zinnen erbij en het wordt een gratis 10,5. De westenwien is zwak onmatig. En ik moont Joen en moont de nacht de kans op mist of dichte mist. Dan zag je deze kwartierjoert dadelijk heer en de sport zien boppenslag. En ik meld me met meer Friesnijs, aansers om 6 uur.